ben bezig voor de gemeente Danenbediel om het onkruid te verwijderen inmiddels het borstelen met een borstelmachine. Niet vergeten hier. Nee, we gaan niet Wij hebben het voor jou mee. En om wat voor onkruid gaat het? Het gaat om diverse soorten greenspul, ja, wat op plakken groeit, waar het eigenlijk net groeien mag. Ja, je bent bezig om het achterstallige onkruid te verwijderen. Hoe komt het dat het achterstallig is? Nou, we gaan heel gruisam hier. We hebben eigenlijk de meidjes met per ondernemers die wat moeite hebben om hun materiaal en bemensing voor te krijgen. En als je dan zo'n hier als dit hier is, ja, dan is het heel gauw dat het in de week en in de dorpen toch wel heel green begint te worden. En hoe bedoel je van dit hier steeds, maar waar leidt dat dan om? Nou, we hebben vorig jaar bijvoorbeeld een hele droge zomer heen. Dit hier heel gruisam, het was eigenlijk heel vochtig en waar werd tussen 20 en 24 graden werd alles met groeit. Vorig jaar hebben we een week of 5, 6 dat het eigenlijk een hele warme zomer weer werd, doordat het onkruid ook wat minder gaat. Plus dat we in dit jaar in het begin van het jaar ook nog een beetje last zien van de corona, dat mensen meer thuiswerken en dat we op alle plakken werden we een onkruidbestrijding doen. Dan kunnen we ook net op alle plakken liggen goed bij. We zien regelmatig dat de mensen voor de ramen staan dat ze zeggen dat het scheen wordt en dan krijg ik regelmatig toemkes omheen. Meestal ben ik vaak wel bereid om de auto voor te zetten, want ze weten dat ze dan een scheen parkeerplekje krijgen. En dat, ja, dat waarderen wij natuurlijk ook wel van de bewoner uit. De bewoner wat mij werkt in ons werk. Wij hebben nog gewoon werk aan de winkel. Dit is het eerste dorp van de gemeente Danenbediel wat wij doen gaan houden. Dit is een van de smerige dorpen die echt nodig aan de beurt bij steeds maar. Nou, daarna vervallen wij naar Veenwouden en rukken we op naar noordwaarts. Ik zie je net langer storen met werk. Wij zijn snel aan de gang en we zullen snel zien dat we de dorpen weer krijgen.